Hey mensen, welkom bij weer een nieuwe video. Ik sta weer in de Bloemwijk, op de hoek van de Daliastraat. Met nu nog maar aan één kant woningen. Ja, de andere kant is weg. Ja, wat de sloop betreft, nu alleen nog de twee jaren 80 woningen. Ja, dan zit de sloop erop, dan zijn alle te slopen woningen zijn weg. Ja, dan gaat de nieuwbouw beginnen. Nou ja, niet meteen, moet ik eerst nog opgeruimd worden. Maar de nieuwbouw gaat beginnen. Van dit deel. Ja, dit was dan fase 3 van de sloop. Ja, de jaren 80 woningen die hebben er het langste gestaan. Nou ja, niet qua aantal jaren, maar wel tijdens de sloop. Ja, ze gaan tijdens de sloop als laatste weg. Hiernaast liggen nog delen van de woningen hier. En dit was het dan. Dit was het in ieder geval wat betreft de Daliastraat. Nou ja, en hier in de CW Bruinvisstraat alleen nog deze. Ja, en dit blijft natuurlijk allemaal staan. Dat zijn allemaal koopwoningen. Ja, het zit er bijna op met de sloop van de Bloemwijk. En dan gaat de nieuwbouw beginnen. Fase 3. Hier halverwege de straat nog een hele stapel dakhout. En hier nog wat delen van de dakkapellen. Ja, die moeten allemaal nog de container in. Nou, die was vol zeker. Maar goed, er komen nieuwe containers en dan gaat het erin. Dan ruimt het ook hier helemaal op. Ja, en dan alleen nog de jaren 80 woningen. Raar idee als ik die kraan zo zie staan. Dat ik daar gewoon tijdens een nachtelijke video nog in een huiskamer liep. Ja, het zijn nou alleen nog restenpijn van die woning. Maar gewoon een heel raar idee. Dan zie je hier zo'n kraan staan. En daar heb ik gewoon nog gelopen in de nacht. Binnen in een huis. En nu is gewoon het hele huis weg. Ja, en de rest van de rij. Ik denk dat dit wel een van de laatste keren is dat ik ze nog in het geheel zie, de woningen. Ja, ze gaan natuurlijk ook weg. Dus de volgende keer dan zullen ze wel weg zijn. Ja, ik heb helaas de dag hierna natuurlijk wat afspraken staan. Dus ja, die moeten natuurlijk ook. Dus het kan zijn dat ik er natuurlijk niet bij ben als er gesloopt kan worden. Maar dan zullen ze wel weg zijn daarna. Ja, dan is het gebeurd met de jaren 80 woningen. Nou ja, zo lang hebben ze er niet gestaan. Nee, 1987 gebouwd. Nou ja, niet echt lang. Ze zien er ook niet echt heel oud uit of zo. Nee, dat hebben woningen uit die tijd niet echt. Tja, nog twee woningen en daarnaast een stroomhuisje. En dat was het. Nou ja, die boom die gaat natuurlijk ook vlak. Ja, daar hoef ik niet aan te twijfelen. Nou, en dan is het nog een hoop puinruimen hier ook. Dat is daar allemaal al gebeurd. En daar zijn ze gewoon al bezig met de voorbereiding op de nieuwbouw. De voormalige Assenstraat is helemaal uitgegraven. Nou, dan kunnen dat bord en die paaltjes ook wel weg hoor. Ja, dat is tamelijk nutteloos geworden hier om dat hier te laten liggen. Gaat het niet? Nee, ruim maar gewoon op. Nog even richting de Lelystraat. Ze hebben het om de hoek ook alweer helemaal uitgegraven hier. Ja, want hier komt het blok aan de Lelystraat. En hier aan de CW Bruinvisstraat. Ja, daar komen ook weer woningen te staan op deze hoek. Alleen niet meer helemaal op de oude plek, want hier stond natuurlijk het hoekhuis. Nou ja, daar komt geen woning meer. Nee, de hoek die komt nu hier. Daar zijn ze alweer aan het bouwrijp maken. En als daar al het puin opgeruimd is en de jaren 80 woningen zijn verdwenen, dan gaat dat daar ook gebeuren. Het gaat er meteen achteraan. Hier nog de resten van de Angelierstraat. Nou ja, dat gaat ook allemaal weg. Ook dat keert niet terug. Ja, en dan wordt het heel anders hier. Oh. Het wordt gewoon een heel andere wijk om te zien. Ja, het krijgt een compleet andere indeling. Ja, dat wordt wel weer even wennen. Ja. Zeker als je het zo lang gekend hebt natuurlijk. Ik heb het behoorlijk lang gekend zo op de manier zoals het stond. Ja, vanuit mijn jeugd. En dan wordt het nu heel anders. Ja, een hele nieuwe wijk. In een oude bouwstijl. Ja, ze gebruiken gelukkig nog wel een beetje een oude bouwstijl. Ja, dat is wel een mooi punt er dan eigenlijk. Ja. Ik hou verder niet zo van nieuwbouw. Maar het is wel mooi als het in de oude stijl gebeurt. Nou ja, dat gebeurt hier en dat is aan de andere kant ook al gebeurd. Nou ja, het wordt in ieder geval ook een oudere stijl dan die twee jaren 80 woningen. Ja, die stonden er tussen vanaf 1987. Maar goed,
Die zijn toen niet in de oude stijl gebouwd. Het is een typische jaren 80 stijl. Ja, toen deden ze dat wel. Toen deden ze die stijl niet van vroeger in de jaren 80. Nee, toen bouwden ze allemaal gewoon de stijl van die tijd. Nou ja, dat is daar heel duidelijk aan te zien. Ik ga hem hier weer afsluiten en ik ga niet meer zeggen. Tot de volgende.